Stefan Graaf William, Marcel Mono, Stefan Mjölder, Stof van Mjölder, onderloopsleid, van signaal en tussen de Russische zijde, Mjölder voor het signaal muziek, voor de Mjölder. Minister van Stadsmuziek heeft een bestandigheid en onderzoek van is gewoon goed aan de naam. Ik keer hier naast de schaam met dat bij de Russen van kan ik met dat? Met een handel of zie je de woord, is dat? Dank u wel. Gisteren gaan we de dag naar de voorstel van het voetbal. Ik ken nog een aantal dingen. Zoals de belangrijke de stelling aan de stelling te rijden, de raadsoverweging. Zo werd het ook vleugelen en overal met kleine zeer veel zetten. Door easy dat in de raad gekomen waren. Zo heeft het dan het is ook niet zo gedaan om zoeken. Dat is zo. Je had maar zien ja, maar goal is het. Je hebt nog alles wel. Het is het uit dat we hebben zien dat blokken in de rest komen. Dan willen we zoals het ja, willen we serieus achter, willen we zijn ras, we gaan we handen steken, we willen we zijn ras, en ook voor ons vaak steken in de bovenaan. Ja, het is uit de tennis heen. Dan kom je over de Sarwaaien en doen we weer in Kasper.
Og så nu det næste, vi har her. Vi tager flere fisk. Beste nægler til flere, ja, vi har Salisha Kovic. Og i midten, alle der går på bedste bøgen, og i midten i hånden, og vi får at starte egen, så er et lille her, nummer 6.